ride my bicycle. I want to ride my bike. Hoe vaak heb jij de dwang om te zingen op de fiets? Nou, als ik op de fiets zit, dan ben ik eigenlijk automatisch al vrolijk. Want je bent in beweging, je hebt de natuur om je heen, de frisse lucht. Dus van nature ben ik dan al vrolijk en ga ik ook dan zomaar spontaan zingen. Waarom moet er dan per se een zangfietspad komen? Want dat doe je toch gewoon op de fiets als je daar zin in hebt? Ja, niet iedereen is misschien zoals ik, die van nature dan direct gaat zingen. En sommige mensen hebben misschien ook nog wat schroom, die houden zich wat in. Maar ja, zingen is heel leuk natuurlijk. En fietsen is ook heel leuk. Dus die combi, ja, dat is natuurlijk helemaal geweldig. Ja, want waar is dit zangfietspad nou eigenlijk voor? Nou, wij hebben vorig jaar, in 2018, waren wij tweede fietsstad van Nederland. En in het jaar 2000 waren wij eerste. En we zouden heel graag na 20 jaar in 2020 weer eerste fietsstad van Nederland worden. En dit bord hebben wij ontvangen in 2018. En het leek ons heel leuk om eigenlijk als begin van de actie om weer fietsstad van Nederland te worden in 2020. Om dat op deze manier te doen met het openen van dit zangfietspad in de gemeente Veenendaal. Gaan ze hiermee winnen? Nou, daar weet ik niet of ze daarmee gaan winnen. Dan moeten ze denk ik eens anders op andere dingen gaan letten, op fietspaden. Zoals wat? Met onder andere de scooters. Want je wordt aan alle kanten bijna van het fietspad afgereden. Dus dat vind ik veel belangrijker dan zingen op de fiets.